Gewoon staken hè? En schreeuwen van wij eisen respect en kwaliteit. En, en gewoon alles wat de jongeren kennen. En ook zelfs dat de jongeren minder worden betaald wegens het hard werken. Want dat willen ze dus ook gewoon afschaffen. En ook met de stagiaires dat ze binnen 2 jaar ook worden ontslagen. Ja, dat weet ik net. Nee, daarom dus. Daardoor gaan wij dus ook staken. Het is dik triest. Ja? Wat ze beneden gaan. Ja? Ja. Vertel eens. Nou, ik ben een bepaald onderdeel met me eens dat ze horen op bezuinigen. Op minder begaafde mensen. Daarom ging ik mee. Ja. En het is voor mij zelf ook zo. Ja. Iedereen had zijn gebrek. Maar bij Capades had je een mooi plakje. Ja, dat gaat wel, ja. Ja. Maar in elk geval zo bleef. Ja, dat maakt hij. Ja. Vanuit Ljouwert rieden de werknemers naar het Jereveen om daar met 5 bussen naar Den Haag te gaan. De dag staan 2400 mensen uit de sociale werkverzending in het noorden maar onder actie. Het ziet er heel slecht uit. De regering wil echt de hele onderkant van de arbeidsmarkt willen ze helemaal teniet doen, zeg maar. Mensen die hard werken en trots zijn op hun werk en een boterham verdienen met eerlijk werk. En dat willen ze ons afnemen en vandaar dat wij de actie gaan voeren. Maar hoe zit het met de actieleus? Het is wel de bedoeling dat we met z'n allen gewoon één ding zeggen. Ja. En dan zeggen we gewoon van wij eisen kwaliteit en... Ja, het moet al even oefenen worden, hè? Ja, we eisen respect... Respect en kwaliteit. Juist, wij... wat was het ook weer? Wij eisen respect en kwaliteit. Wij eisen respect en kwaliteit! Wij eisen kwaliteit! Wij eisen kwaliteit! En dan gaan ze naar het Malieveld in Den Haag. Als dat niet opsmiet, worden er meer acties gepland door de sociale werkverzending.